Lange dagen en net een soort vertjenje. Dat varodeel liep het nog hield door het werkje in de techniek. Ik ben jongeren die het van een beroepskaart staan. Het project Technics for You, een gearwerking van bedrijven en vakopleidings, wil daar wat ontwaan. En dan moet je al betiert beginnen is het idee. Bij Ben van groep 8 van de basisscholen. Wat maken ze eigenlijk? Een windmolentje die op zonne-energie werkt. Is het leuk, techniek? Nou, je kunt dingen maken en zo. En ja, het is wel leuk. Zoals de letter wat men willen? Nee, Nee, wat was het dan? kinderarts. En hoe een toekomst in de techniek eruit zien kan, dat weten de leerlingen van het Friesland College, die een paar meter verderop met volle gruttere apparaten in het spier binnen. Die collega's van de toekomst, die staan al eens achter die. Wat vies ervan? Hartstikke mooi hoor, dat het wat promoten wordt om meer wat weer in de techniek te krijgen. Ja, is het nedig? Ik denk het wel. Je heel soort mensen die zitten achter de computer, maar dan moet ik meestal wel die wat met de hand doen. De economische crisis giet ook aan de technische sector net voorbij. Ik hier binnen een soort bedrijven, ook in Friesland, failliet gaan. Hoe 4 à 4 jaar kunnen deze nog niet verliende baan kleerwezen maar een opleiding in de techniek. Maar is er dan wel kans op een baan? Er zijn heel veel ouderen in de techniek nog. Dus we denken ook van dat daar een heel veel vervangingswaarde is van de ouderen. Dat er wel meer jeugd moet komen in die techniek. Dus we verwachten gewoon dat daar heel veel ruimte komt voor de jeugd. Ja, ik maak soms wel vliegtuigjes en zo. Dat vind ik wel leuk om te maken. En liet het natuurlijk leuk om later een baan in de techniek te hebben? Jawel. Mijn vader heeft ook al een baan in de techniek, dus dat lijkt me wel leuk. Wat doet je hem uit? Hij maakt vliegtuigen. Dat zoest ik wel wolles. Ja, wil ik ook wel. Dus dit is wel een mooie dag voor jou dan, al die technische dingetjes wel. Ja, inderdaad.